Het is alweer de 13e dag van deze NKC-reis. Griekenland op je gemak. En we zitten op camping Erodios aan de baai van Navarino. Maandag 12 juni. Hier zie je de golf van Navarino, of Navarino, ik weet niet hoe je het uitspreekt in het Grieks. We gaan er vanmiddag ook met een bootje naartoe kennelijk, vanuit de camping met de club. Het is een geweldig uitzicht. We maken een fietstocht van 24, 28 kilometer. Het is een hele drukke weg. Ze rijden hier de vouwen uit de broek als je een lange broek aan hebt. Maar het uitzicht is toch wel de moeite waard hoor. Na een paar kilometer in de buurt van het stadje Pylos, dat heette trouwens vroeger Navarino, ontmoeten we twee andere leden van onze campergezelschap, Ronald en Gert, op de racefiets. En ik voel een lichte vorm van jaloezie. Maar dit terzijde. Pylos zelf heeft hele mooie terrasjes, maar we zijn nog maar net onderweg, dus we rijden door. Wat hoger in het stadje zien we deze Grieks-orthodoxe kerk met prachtig mooi uitzicht op de baai. Nooit geweten dat deze baai een enorme invloed heeft gehad op het huidige Griekenland. Maar daarover later meer. Wat een land, hè? Geweldig. En dan op het hoogste punt, dan komen we bij deze golfbaan. Wat een luxe. Maar ja, het hek zit mooi dicht. We kunnen er niet door. We keren om over dit zandweggetje en pakken een alternatieve route. Kinigu heet het hier. Kinigu. Eindelijk weer in de bewoonde wereld. Zandweg afgelopen. Dan rijden weer auto's op de verharde weg. Maar onze tocht wordt een stukje langer. Dat kan ik je weer vertellen. Dus we gaan hier over de grote weg. Het is allemaal naar beneden, dus dat valt dan al nog wel mee. Mijn navigatie die is ermee gestopt. Die doet het niet meer. Dus we moeten eventjes op de kaart verder kijken op de telefoon. En die komt dan wel goed. We komen weer terug bij de baai en bij de camping. En het was een hele mooie tocht, al was die wat langer dan gepland. Hier zie je onze route, eerst langs de baai. Hier komen we bij het punt waar we onze campergenoten treffen. Dit is Pylos. En dan gaat het omhoog, heel steil omhoog. En hier verandert de weg in een zandweg. En we komen hier bij een dicht hek, maar moeten we helemaal terug. We pakken een alternatieve route. Helemaal naar beneden en dan weer over de verharde weg. Richting de baai, richting onze camping. Aan het einde van de middag wandelen we naar de boot van kapitein Yannis, die ons over de baai van Navarino zal varen. En dat is toch wel een hele belevenis. Op 20 oktober 1827 vond hier de slag in de baai van Navarino plaats. Het was een slag tussen de geallieerde Britten, Russen en Fransen en de Turks-Egyptische vloot. En dat had alles te maken met de vrijheidsstrijd van de Grieken. De geallieerden die wonnen dat en het schijnt dat in deze baai de bodem bezaaid ligt met oude oorlogsschepen. Deze maquette op het eiland Elonisi die laat dit ook weer zien. Op een bepaalde plek in de baai mogen we zwemmen. En een aantal dapperen die doen daar aan mee. Dit is kapitein Yannis en hij
laat ons hele mooie en hele interessante dingen zien hoor. In 1827 bestonden de geallieerden dus uit Britten, Fransen, maar ook uit Russen. Op dit eiland, Sphacteria, daar bestaat dus een monument voor de gevallen Russische zeelieden. En daarnaast heb je ook een fantastisch mooi uitzichtspunt. Kapitein Jannis vaart naar de uitgang richting de Ionische Zee. Hier barst het van de gierzwaluwen en hij laat ons ook dansen op de golven van de baai. Het was een prachtige tocht. Hey Joep, je zit weer achter het stuur. Het gaat weer gebeuren hè. Want we gaan namelijk verkassen vandaag. 14 juni, we gaan naar Stupa. Dus een ritje van 150 kilometer denk ik. Daar doen we ook nog een boodschappauze in. En we gaan nog naar een stadje. Maar we hebben tijd zat, want het is nu 10:30. Dus we hebben tijd zat. We gaan het rustig doen. Ik dacht dat we alles onder controle hadden nu, hè? Ramen dicht, gas dicht. We hebben zo'n checklistje, hè? Alles afgevinkt. Lijkt wel een gezagvoerder. Check, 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 check. We gaan rijden. En het wordt een hele mooie rit. Met prachtige uitzichten, mooie bergen. De NKC had als tip gegeven een point of interest, een POI. Het havenstadje Koroni aan de baai van Messinia. En daar ontmoeten we een aantal andere leden van onze club. We drinken wat, we kletsen wat en we wandelen wat door het haventje. Het is inderdaad een heel mooi stadje. De parkeerplaats staat vol met onze campers. We rijden weer verder. We doen onderweg boodschappen bij een grote Lidl en daarna wordt het heel erg bergachtig. Zien we weer een camper rijden van onze club. Het is de camper van Gert en Marjan. En wat een mooie plaatjes hier zo in deze heuvels. Hier zie je onze route. Het gaat in eerste instantie langs de kust. Hier komen we bij het plaatsje Koroni. En dan gaat het weer verder. We gaan boodschappen doen in Kalamata, bij een grote supermarkt. En dan wordt het heel erg bergachtig. Hele mooie vergezichten. En hier zitten we bij Stupa. We zitten helemaal onder in Griekenland. We kunnen nog een stukje zuidelijker, maar we zitten wel heel zuidelijk. Het plaatsje heet hier Stupa. We hadden vandaag een fantastisch mooie rit. Ik heb nog nooit zo'n mooie rit meegemaakt. Vooral het laatste gedeelte. Hier naartoe door de bergen. Wat een uitzichten. Enorm. Hartstikke leuk. Sommige van onze collega's die vonden het niet zo leuk. Die hebben daar een hekel aan. Maar ik vond het geweldig. Een sturen door die bergen heen. En camping. Iets minder luxe dan waar we vorige keer stonden. Maar wel mooie plekken.
En ook hier een uitzicht over het water. Ja, het is het paradijs eigenlijk.